Ik denk, wij doen dat hier gewoon even op een snutte midden een keer. Het is de stip op de horizon en we weten, ja, daar willen we het aan. Het record moet wel weer op naar Friesland. Meter 21. Mag Jacco de Groot al benauwd worden? Ja, dat is hij al. Hoe voel je je? Ja, heel gelukkig. Ja, hier train je heel jaar voor. Eigenlijk al 5 jaar. Dus ja, dat is prachtig. Dit willen de Frieskeljeppers ook. En dus is de hulp inroepen van deze man. Dan doe je gewoon dit en je springt eigenlijk gewoon naar beneden. Terwijl je eigenlijk die kant op moet. Dat ze wat oors aanrennen, dus wat meer snelheid hebben. En daarna een wat oren insprong. Een beetje een legere insprong. Net zo heeg als dat ze dienen. Dan proberen wat leger. En dan kan die stok al wat verder in het wetten. Nou, en dan komt Stek voor nou wat verder aan de oorkant natuurlijk. Nou, op die manier hopen we dat we de stok eigenlijk verder in het wetter kunnen krijgen. Dat we automatisch dus ook verder in het zonbed landen. Dus het is eigenlijk meer afstand uit de loophelje. En dus maakt het net zo. Maar meer sa. Maar dan nog verder. En daarvoor moet de stok verder pleegd worden. We missen op dit moment eigenlijk de technische kennis en om echt een stap te maken. En ik denk dat we het op deze manier, omdat we het met verschillende afdelingen doen en best wel een grote groep, hoop ik dat het iedereen zijn voordeel daarmee doet. Er zit wel een gedachte achter. Als je meer snelheid hebt met het aanrennen, dan gist ik de stok in. En zeker als dat leger springt, als dat minder last van zwiertekracht. Want dat blijft een probleem als je van deze aarde af wil. En ik denk dat we dan die stok, doordat hij verder stiert, harder naar voren trouwen kunnen. En dan hopelijk komen we een keer bij dat moment dat hij stil zit. En dan is het aan de mannen verder om te klimmen. Ik denk dat het dat de kans op een tapsprong lietser is, maar dat de tapsprong zelf verder is. Dus in dat opzicht verbaast het me niks dat het er nog net helemaal uitkomt. En dus wachten we met z'n allen op de magische sprong van meer dan 22,21. En dat moet dit hier al gebeuren. Ik hoop wel dat augustus de maand is dat het echt maakt, ja. Tenminste, dat is wel mijn streven. Hij verwacht zich eigenlijk toch wel zo rond heel augustus. Dat we het record dan wel weer een beetje in ons groepje hebben. De plannen binnen er, de ambities binnen heeg en het bekje zit ook wel goed. Jacco de Groot, maak je borst maar nat. Mag Jacco de Groot al benauwd worden? Ja, dat is hij al. Daarom heeft hij zoveel jaren getraind. Misschien hebben wij er wel van zorgen dat hij dat recordsprong heeft. Hij had misschien altijd wel in angst geleefd en nu heeft er 22 meter sprongen. Ja, hij moet altijd benauwd worden voor uit Friesland natuurlijk. Want het record moet wel weer op naar Friesland. Dat is eigenlijk het grote doel.